Gulat na niya, aram mo sa tangki mo track na niya. Niya maayos lang ito. Sige, ayos ba? Sana. Islang is eigenlijk verschillend. Maar met hij zwart mond, ik denk dat het al kan. Dat is niet de mamba is. Ja, je mond is zwart kan kan. En dat ook een keer, hè? Ja. Als je het van de jongen. Moet je klein zo koud. Hij kan hem niet passen. Moet je maar een beetje wegpakken. Ja, dat is een kop.